Welcome, Crave. It is day of 8. The week begins from 14 until 20. Oké, Crave. Ze gaat geld blokkeren voor jullie, Crave. En de reden is dat Crave, dat is collaboreer met een Ramley of BOOGSCHUTTER. Ze recognize, a corporation institution recognize dat er geld is niet voor jullie, Crave. En dat jullie, Crave, had collaboreer. Want the corporation now recognize that jullie crave, zeg that you have some sort of a project, maar mensen recognize het is niet waar. There's some sort of a problematic situatie come up in deze week voor jullie crave, omdat a corporation institution gaat now recognize that jullie crave and je man of jullie crave and a Ramley of BOOGSCHUTTER person is niet de juiste person. Ik zie de energie van de koningin van de zware zit een steenbok te beschermd en ze bedrijven van een Leo en jullie crave en de Ramley of BOOGSCHUTTER person dat hebben heleboel geld van het bedrijf genomen. Dus mensen gaan nou recognize dat a brief met heleboel geld of some sort of a transition waar heleboel geld moet naar iemand, een boodschap en een stier bepaalt dat een Leo moet de geld krijgen. En had de brief of the letter of the transaction naar een Leo gestuurd en mensen nou blokkeren de geld en gaat het terug, omdat het is niet voor een Leo, maar het is voor een steenbok. Dus is zo, het says geld was hout betalen en mensen recognize dat het geld was niet op de juiste rekening uitbetalen en mensen gaan het geld blokkeren. Dus jullie crave probeer samen met de BOOGSCHUTTER heleboel geld aan een Leo, een kennis te geven en mensen recognize, want mensen in authority recognize that a brief was gestolen. And the brief that was gestolen, mensen recognize that a steer and a ram had collaboreerd met een BOOGSCHUTTER om een brief te stolen. En door de brief te stolen, geeft de brief aan een Leo om heleboel te verdienen en te krijgen, heleboel rijkdom. En die blokkeert de brief en de geld, zodra de Leo kan de geld en de brief niet access, niet meer. Problemen voor een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw heeft gelegen en bedriegen over some sort of a contract. That ze had some sort of a contract. And mensen are recognize that the contract is niet voor haar. Een tweelingvrouw doet zoals ze even. Het hoeft niet de tweeling. Vrouw. Ik ken een vrouw of een man. Licht en bedriegen dat een project of een business of een zaak was mensen recognize en zag de contract en recognize het is niet waar. Dus mensen recognize een grote leugens tussen een stier, een maag en een weeskal over een huis of some sort of een zaak. En mensen recognize dat deze mensen zitten liggen en bedriegen. Dat is een lieve vriend of vriendinnetje. Een BOOGSCHUTTER probeert some sort of a nieuwe start te geven aan deze Leo. Het gaat niet lukken. Een BOOGSCHUTTER stole, breekt. En probeer deze breekt of deze, is een letter, post, om te geven aan een Leo om some sort of a nieuwe contract. Mensen in authority recognize wat is gebeurd en hebben dit direct gestopt. En mensen recognize dat een BOOGSCHUTTER was degene dat betaalt een stier om iemand, een bedrijf informatie door te geven aan een vismensen en director of mensen in authority hebben het besloten omdat mensen weten dat de documentatie voor het bedrijf was voor een steenbok persoon. Dus iedere huis is iedereen. En in de eerste huis, je ziet dat de huis is het geheim van een stier en een ram. Een stier en een ram hebben een brug
Want hier, ze zijn nou in problemen, omdat een maag is in een heleboel problemen. Touw moment voor een maag, touw moment voor een tweeling, omdat de tweeling have some sort of a contractual overeenkomst van een self-employed zaak en zegt dat het was en mensen recognize dat niet alleen de maag heeft, maar ook een weegschaal. En mensen recognize dat een vis ook heeft. Dus het is een situatie waar er is twee, een stembok heeft een bedrijf of twee. En een boodschattenvrouw, omdat deze boodschattenvrouw is mentally disturbed, oké? Omdat je kan niet zo omgaan. Want een boodschattenvrouw heeft some sort of a heart, a boodschat en een maag, have some sort of a heart, taken a stembok person, en mensen in authority now recognize wat deze mensen hebben gedaan, en dat deze mensen hebben gelicht en bedrieger, en probeer de identity van een stembok te geven aan de Leo in Nederlands te komen, om de valse benoordigheid. Die hebben het geprobeerd toen die vrouw was niet in Nederlands. En toen de vrouw is terug in Nederlands gekomen, de overheid recognized dat het was twee van dezelfde persoon. En die recognized wie. Dat was de eerste person, de oude person. En de person dat woont hier de langste. Dames en heren, de situatie, een boodschappenvrouw, have zoveel data en informatie en probeer een stembokvrouw leven te bevorderen. Die vrouw heeft samen met de KREEFT. Is either een KREEFT, iemand dat helpt een KREEFT, however wat manier. Maar die boodschappenvrouw of de ramvrouw is mentally disturbed. Dames en heren, je kan niet een haat tegen iemand dat je hebt nooit een goed gesprek gehad om te weten wie is de persoon. Oké, je kan mensen ontmoeten en je vindt dat oké, ik voel het niet. Dan, dat is het. Maar nou, de stembok staat stevig in haar schoenen en ze zit alles en iedereen aan weg te jagen van haar naam, haar bedrijfnaam. En het komt van deze boodschappenvrouw af. Deze boodschappenvrouw samen met een tweeling. Met een maag en een tweeling heeft zoveel geld van de vrouw contract en data en informatie verdiend samen met de stier. En nou de stier is in een grote probleem omdat de boodschappenvrouw vraagt de stier documentatie en informatie over some sort of a contract dat een stembok heeft. En geef het aan een Leo, een vriend of een kennis van hun. Geef het aan de Leo en steel die vrouw documentatie en informatie ook over haar bedrijf. Dus ze hebben één bedrijf, ze geven het aan de tweeling en hier ze stuurt een kopie aan de vismensen en mensen in de overheid nou recognize, wow. Deze bedrijven is geen delenbedrijven. Het heeft één. Is een ZZP-bedrijf. Dus ik ken alleen één persoon, dat is de eigenaar. Oké. En mensen nou recognize dat het bedrijf is ook in het buitenland. En er is twee andere mensen, maar dit vismensen is geen eigenaar. Neither is de Leo, neither is de KREEFT en neither is de Ram. En nou, een Scorpion persoon dat run een bedrijf gaat even recognize dat jullie boodschappenvrouw runs some sort of a criminal organisatie. En jullie boodschappenvrouw komen in als recruiters. Je komt in als iets wat je doet, work permit, documentation, visum of zo. En daar heb je access naar mensen, data en informatie. En weet je, ik weet niet hoe je bent in deze instantie binnengekomen, maar je bent mentally disturbed. Oké? En het is een situatie waar deze, whatever positie dat je heeft in deze organisatie, je moet van je positie af. Omdat dit is a hate crime. Oké? It's a hard crime. It's a crime van discriminatie. Je kan niet een stembok data en informatie gaan accessen wanneer ze sprak daarover.
dan gaat je wel meer betalen om haar bedrijfinformatie. En de ding is dat jullie hebben het zo lang. Het is al 10 jaar dat jullie zijn daar bezig. Je bent niet de vrouwmoeder. Jouw mening over de vrouw, dat is jouw mening. De vrouw moet weten wie ze is. Oké? En wat je hebt gedaan, en de corruptie dat je hebt gecreëerd, zal je eindigen in some soort of een gevangenis ergens anders, omdat Nederlands is zwak hierover. Maar wat je hebt gedaan, mevrouw, is een beetje te ver gegaan. Je gebruikt je macht in zoveel manieren. Het is niet je documentatie, oké? Je weet niet waar de vrouw moeder is begraven. En je gaat de vrouw dat zijn informatie aan deze visman. Deze visman wordt nou gepakt omdat mensen in de buitenland, dus in de Verenigde Staten, recognize dat deze visman is niet wie hij zegt dat hij is. En door een KREEFT, omdat je komt in de problemen, en je bent al in de problemen, omdat je wordt ontslagen voor wat je hebt gedaan. Omdat het is een hard crime en het is een crime van discriminatie. Oké, het is een situatie dat de vrouw recognized dat ze is aan ontrek en je werkt samen met een maag en een KREEFT en je hebt de vrouw leven kapot gemaakt. Hoeveel mensen in Nederland is dit gebeurd bij wat werknemer en werkgever verschil van mening. Dat maakt mensen leven kapot. En heel veel mensen lopen naar de GGD. Dus ik ben 1 persoon, ga niet naar de GGD. Oké? Dus het is een situatie dat sommige van jullie gaat goed nadenken. En goed even bekijken. En recognize, nee, dit is te ver gegaan. En ik zie dat sommige van jullie KREEFT gaat even achterstappen. Omdat je recognize dat het is een vorm van discriminatie. En dat was niet de bedoeling. Pesterij, maar dit is te ver gegaan. En heel veel van jullie KREEFT wordt gepakt hiervoor, omdat jullie KREEFT, mensen gaan best wel zeggen, dat jullie KREEFT mannen moeten het geweten wanneer om te stoppen. En dat laat je even zien dat je bent geen goede manager, of geen goede ondernemer, of geen goede medewerker, of geen goede management, vanwege door de vrouw heeft niks gedaan. Je hebt gelegen en bedreigd de vrouw, reputation, probeer kapot te maken en te smeren de vrouw. En nu, een scorpion koppel dat je hebt gebruikt, nou eindigt in het ziekenhuis vanwege wat je hebt gedaan. En hoeveel mensen je hebt betaald om hier een vrouw even haar reputation te kapot, omdat je was gewoon niet een goed manager. En het laat zien dat als je gaat zo ver en zo lang gaan, je was gewoon niet een goed manager. En weet je, dames en heren, dit is waar je ziet, de zware van de waarheid is dat jullie KREEFT gebruikt deze boodschappenvrouw. En je wil niet de waarheid weten dat jullie KREEFT was degene. Dat is in de vrouwhuis, is in gebroken. Je gebruikt je mensen. Je geeft een lieve vrouw, de vrouw dat en informatie in Nederland terecht te komen. Om de volste benodigdheid. De Leo is connected met een maag. Dus het is een situatie waar dit is een werkgever-werknemer conflict dat is al 10 jaar aan het gang. En een KREEFT man zit een vrouwleven kapot te maken en gebruikt een boodschappenvrouw om een brief te stelen. Weet je, en maken de boodschappen samen. En nou hebben ze gepakt. En ze gaat je geld freeze voor wat je hebt gedaan, omdat de mensen recognize dat jullie KREEFT supervisor of manager was too far gegaan. En deze werknemer dingen moet nou, en maak gaat nou recognize dat jullie KREEFT man had de waarheid niet gesproken. En de rechter gaat keihard op jullie KREEFT man, omdat vismensen gaat opgeven dat je hebt hetzelfde bij ze gedaan. En daar komen ze nou in de ziekenwetten
vanwege dat deze vispersoon is gewoon kapot door wat jullie kreeftmannen heeft tegen deze vispersoon heeft gedaan. En dat maakt ze zo kapot. Dus een vispersoon gaat zeggen, ja, die vrouw is niet alleen. Hij heeft mij ook teken gewerkt. En weet je, en dit is de tijd dat mensen moeten recognize dat je bent over de lijn van crazy is gegaan, oké? Iedereen is normaal tot, there is a dun line tussen slimness en madness, oké? Slimmigheid en dommigheid, oké? Kekkigheid. En dit is een kekkigheid thing dat is gebeurd en mensen gaan nou recognize. Nee, een contract is niet voor een Leo. Nee, de contract, de business dat de Leo en de tweelingseks dat ze hebben is niet waar. Je basically verkoopt iemand data en informatie, de vrouw, identity en create gezondheid, klokter. En ik zie dat de rechter gaat zeggen, nou voor alles en alle de jaren wat de vrouw heeft niet gewerkt, moet je daarvoor gaan betalen. De laatste salaris van wat je hebt gedaan. 10 jaar. 10 jaar. En ze gaat je echt hier aanpakken. Nou, er is een jonge dame. En deze dame is tussen de leeftijd van 18 en 45. En deze jonge dame, a corporation institution now recognized dat deze jonge dame en deze ramman het gelicht en bedrikken. Deze zijn twee oplichterij. Die weet geen normale stand van zaken. En mensen gaan nou recognize dat de letter dat was gestolen, hebben ze gegeven aan een Leo en een tweeling. En het is zaken, een brief met geld en een brief met zakeninformatie. En ze proberen het om te verbruiken. En bam, de IRS en de Belastingdienst recognize dat jullie allemaal zitten liggen en bedrikken. Jullie kreven en dat is waarom je bent geboren als een kreeft, is om achter te komen dat je hebt een medical probleem. Kreeft houdt vast te houden aan dingen. Kreeft en scorpion, die houdt vast aan dingen. Je kan niet zeggen wat die vrouw heeft tegen jou gedaan, dan dat is jaloezie. De vrouw is goed, of de vrouw en de man, omdat er was nog een man dat eindigde in de ziekenhuis, door achter te komen wat je hebt gedaan. En dan je hebt betaald om mensen te liegen en bedriegen. En het heeft mee te maken, een jong kreeftman, dat heeft gecollaboreerd met een boodschappenvrouw om de data en informatie van een stemboek voor misbruik te maken. Je hebt geliegen tegen mensen dat probeer de situatie op te lossen en je vertelt de mensen leugens en deceptiveness. En in dezelfde tijd je probeert de vrouw gebeurte recht wat ze ouders hebben aan ze gelaten te veranderen in wat jij vindt dat ze moeten hebben. En dat is het. This is haat en jaloezie. Okay? It is een haat crime. It is a crime van discriminatie en het is haat. En ik zie dat mensen recognize dit is te ver gegaan. Ten eerste, je bent geen Nederlandse, want je bent in een ander European land geboren. En direct dat Nederlands heeft over bepaalde data en informatie en access van mensen, je bent overgeschreven. En dit is waar de recht komt nou binnenstappen en zegt, jullie kreeftman moeten best wel stoppen. Omdat het is een situatie waar jullie kreeftman zitten liggen en bedrikken en besmeer die werknemers, mannen en vrouwen, omdat ze recognize dat je bent niet een goede baas. En het is het. Kreeftmensen zijn niet goede managers. Het is wat het is. Je bent in de huis van family, oké? En de vierhuis is over family stamboom en dat soort of ding. Je hebt geen zakelijk, je bent water, dus je bent zeer emotional. En crave
Capricorn is your opposite sign. Steenbok is the opposite sign. Dus je recognize dat daar ben je gebalanceerd. Oké, want aarde balanceert met water, vuur met lucht. Oké, en jullie kreeftmensen zijn de opposite teken van de Steenbok. En als je recognize Steenbok zijn de boss. Steenbok staan in de 10e house. De 10e house is over reputation. En de 4e house is over family. En liefde, liefbaarheid. Je stamroots en dat soort van situatie. Dus om een goede baas te zijn, er is te veel emotie. Omdat jullie kreeftmensen is water. Emotie, de kop energy. De 2, de 3 en de 4e kop. Oké? Dus je ziet hoe jong jullie zijn. Jullie denken zoiets als kind en houden dingen vast als kind. En dat is het. Als mensen leren deze 12 huizen, dan recognize je wie je bent en hoe het affect je. Dus kreeftmensen is geen goede managers of geen goede ondernemer vanwege te veel emotie. Jullie houden vast om te veel emotie. Wel, een stier en een maag, die zijn aardemensen, die zijn bam, bam, bam. Oké? Maar jullie doen dingen uit de liefde of uit de haat. En aardemensen gemengde liefde en de hart. Oké? Harde mensen hoef jou niet aardig te vinden, maar recognize dat je bent een good team player. Oké? Harde mensen gaat niet over de vloer bij je thuis of zo, maar je bent een good team player op de workfloor. En die gaat je pushen. Oké? Omdat je bent goed met je werk, je hebt verstand, je quality van werk is goed, je hebt heel veel verstand van wat je doet. Oké? Maar die gaat niet de goede vrienden met jou. Goed, prima. Die kan zijn werk goed doen. That's it. That's a good boss. Een boss maakt niet vrienden met iedereen op de workfloor. Je bent de boss. There is the separation van vriendschap en de work environment, zeg maar zo. Dus het is een situatie waar jullie kreven. Samen met de boodschapperson have zoiets als een haat tegen deze Steenbok. Want moet je kijken, deze Steenbok is een oprecht persoon dat gebruikt de zware in de goede formaat. Oké, omdat deze persoon is the house of the boss, maar de house van de reputation. Oké, dus deze persoon niet gaat zijn emotional kant laten zien, maar ze balance de work environment en de positie en de professionaliteit. En deze persoon zal nooit weten dat jij ze vindt je niet aardig. Omdat deze persoon is zoiets als, ik ben in een work environment, we moeten leren in een team te werken. En als je bent goed, dan ja, ik zelf ga je op de ladder push geven. Maar ja, als je niet goed bent, dan ja, hier heb ik geen tijd voor. We zijn in work environment. Niet op school. Dus je ziet, er is een verschil. En als mensen recognize wat voor tekens ze ben geboren onder en wat is goed, wat is de sterke point, wat is de slechte point. En weet je, één ding dat ik weet, ik ben een perfectionist. En dat moet je altijd, als je bent een perfectionist, zeg maar gewoon in een sollicitatiegesprek. En geef op de reden waarom. Oké? Dus als je kan bekijken en kritiseren jezelf, dat maakt je een goede manager. Vanwege dat je weet je zwakke punten en je minder zwakke point. Oké? Dus het is een situatie waar het is te ver gegaan. En daar is meer de mensen en meer de landen dat zit nou om te bekijken dat het geeft geen goede naam om
Omdat het is geen Nederlandse die je doet. Want de twee mensen is niet in Nederlandse geboren. En dus je geeft Nederlandse mensen een slechte naam hier. Oké, omdat je gaat aan de Nederlandse mensen dingen gaat vertellen. Die werknemers gaan smeren. En niemand zit om te bellen de werknemer op en zegt, luister nou, had je een oud baas eet zo. Ja, wat is precies gebeurd? Niemand. Iedereen like gossip. Iedereen die wil alles weten. Oké, en ik heb altijd tegen mensen gezegd, daar is met alle astrologer 3 kanten to a astrologer. Het is je kant, het is de vrouwkant en het is die andere partij die luistert naar de situatie. En daarom is het ook niet goed voor een rammensen of een vuurmensen personeel zaak te worden. Omdat vuurmensen is basically groen mensen. Groen mensen zijn secretaresse, office managers, that sort of a name. En de reden waarom is dat de vuurmensen wil altijd dat mensen ze aardig vinden. Oké, het is iets bij een vuurmensen, wanneer ze liepen in een kamer, iedereen moet hoi. En mensen zoals als aarde mensen, die liepen in de kamer en die op niemand die zit. Oké, ik ga even naar mijn plekje zitten. En die luistert en die staat op en die gaat, ja, want ze hoeft niet te bekenden. Nou, de stier, tussen de stier en de maag, met alle 3 mensen, de stier en de maag zouden meer wel zelfbekend. Maar nee, een steenbok loopt in de kamer en ze staan, hij of zij staan bij een hoekje en bekijken iedereen en studeren iedereen. Dus als iedereen bij ze komen, ze weet precies over ze, snap je? Dus kreeftmensen, je kan haat tegen iemand omdat iemand is opgesteld in een andere professionaliteit. Nederland is een land van multicultureel samenleven. Dus dat iemand is anders. Ze doet zijn werk en ze gaat naar huis. Er is niks mis mee. Wat mens doet in zijn privéleven heeft niks mee te maken met op de workvloer. Als het heeft niks mee te maken en het affect niet de karakteristiek van de persoon op de workvloer. En stem wat mensen zijn, ze gaat naar zijn werk en dan. En weet je, Pisces en Stenbok mensen is eigenlijk hetzelfde. Ze gaat naar zijn werk en ze gaat even lekker uit eten. Vinden achter de bos. Of als het een warme dag is, ze gaat even bij een café gaan zitten. Weet je, als ze heeft geen kinderen. Of ze gaat even weg met kinderen. Maar deze mensen doen niks out of the norm. Dus weet je, jullie denken dat iedereen heeft geheim. Niet iedereen heeft geheim, dames en heren. Sommige mensen leven gewoon in stilte. Die houden niet van chaos. Die wil niet iedereen op de vloer komen. Die wil niet in het weekend wordt gebeld. Of na werkhours. Omdat mensen moeten gerust in zijn hoofd hebben. Oké, mensen willen 24 uur bereikbaar. Het is niet gezond. Omdat ten eerste, als je hebt geen familie, dan, ja, je doet wat je wil. Maar als je hebt familie, moet je even tijd met je familie hebben. Werk is werk. Je werkt om te leven, niet om te leven op te werk. Oké, dus voor de rest of jullie kreeftmensen is goed, maar some sort of offer dat de stier had aangevraagd door de gebruiker van iemand zagen, een zelfstandig, want dit is een zelfstandig ondernemer. En het is zo is deze Stenbok is een zelfstandig ondernemer. En jullie boodschappen had betaald om een stier een brief aan een leer te geven, zodra
deze leeuwen kunnen in Nederlands komen onder de data en informatie van deze Stenbock-persoon. En ik kreeg aan jullie boodschappenvrouw zijn hier achter en had het een heel lange tijd, omdat deze kreeg een rechtszaak verloren. Omdat toen de verschil van mening, de advocaat SEC tekende, de Stenbock-vrouw. Mevrouw, volgende keer ga je naar een beter bedrijf kan werken en niet naar zulke bedrijven. Dus het zegt alles over wie je bent als een persoon. Omdat de vrouw recognized dat die vrouw was zeer professional en ze stelt gewoon haarzelf goed op. En jullie creëren een spelletje en wil het onder de tapijt en ging te ver. Dat je gaat zo ver om iemand naam en gegeven voor haar kind te verkopen. Het is te ver gegaan. En het is hetzelfde dingen dat is gebeurd bij een andere collega, omdat deze collega is ouder en is zeer ziek en have emotional en stress door wat is gebeurd. Dus het is niet één collega dat je hebt het bij gedaan, het is andere collega's. Dus dit komt allemaal uit omdat die gaat even kijken, je bedrijf en hoeveel mensen en wat gebeurt bij de mensen als de mensen weggaan. Omdat mensen gaan nou recognize dat daar is niet, het is niet gezond in deze management in het bedrijf. Omdat dat je gaat achter twee personen dat hebben nooit iets raar over het bedrijf gezegd. Je gaat achter mensen dat hebben raar dingen over het bedrijf gezegd. Dus weet je, het is schrijven. Die gaat je pakken en keihard pakken omdat de vismensen gaat nou achterkomen dat het gaat over discriminatie. En vismensen vanuit het buitenland gaat nou recognizen dat dit situatie was vanuit discriminatie, haat en discriminatie. En deze visperson gaat echt iedereen opgeven en vertel wat hij of zij was gevraagd om te doen, omdat some soort of een groot beoordeling komt op, om die gaat recognize communicatie tussen jullie kreven en vismensen in het buitenland. En deze vismensen gaat nou recognize dat het gaat over discriminatie. En deze vismensen gaat recognize dat het was beter dat ik had niet geholpen, want hetzelfde dingen kunnen bij ze ook verbruiken. Dus het is nou over voor jullie kreefman. En ik denk dat dit is zo, je gaat niet een rechtszaak winnen. Hou een moment eind voor een Leo contract. En de rechtszaak gaan jullie kreef niet winnen. Omdat mensen recognize dat de data en informatie was van de eerste plaats niet voor de kreef. Nou, een jonge kreef, een ramman. Mensen nou recognize dat een ramman dat is getrouwd met een kreefvrouw. Daar, het is daar, dames en heren. Ik zit het niet uit de lucht te halen. Dus een ramman dat is getrouwd, dat is the house of the kreef. Recognize dat haar man en een Leo-vrouw, have iets gedaan en creëer some sort of a contract. En mensen gaan nou recognize dat de ramman had een affair, want de kreefvrouw gaat nou recognize dat haar man lang had gedacht dat ze had een affair met een Leo-vrouw. Mensen gaan nou wel zien dat het was waar. En geen nieuwe contract voor een Leo-vrouw. Een maag is nou klaar met iedereen. Want de maag recognize dat het had mee te maken met een discriminatie. Een real discriminatiezaak. En deze maag denkt, ik ben hier klaar. En dit maakt mijn hele leven kapot. Hier loop ik weg van. En die Scorpion family gaat nou recognize dat het gaat over discriminatie. En deze family gaat wegsteppen. Omdat die recognize
dat de kreef heeft gelegen aan bedrikker. De rammen heeft ook niet de waarheid gesproken. En die gaat nou dat informatie krijgen. Jullie kreef, man of vrouw, dat heeft creëerd ziekte voor een vis ouders. It's like there's a vis person. So ouders is sick. And mensen recognize that as the ouder thuis is, as the ouder in the ziekenhuis is the lekker, as the thuis is the sick. Mensen gaan recognize that jullie kreef. Omdat jullie kreef dacht dat je waren slick. And there is Big Brother watching jullie kreef. Okay. For the rest of jullie kreef is goed. Positive. Jullie kreef gaat even achterkomen dat een boodschapperson is kapot. En jullie kreef gaat nou recognize wat de boodschapperson zit te doen. This is a supervisor, a manager of supervisor. Mensen gaat echt verrast om te weten. Maar is zoiets als een corporation institution. Nee, dat kan niet meer. Nee. We hadden geen idee wat was aan de gang. Bescherming komt, omdat dit is zo groot geworden. Dus het begint te pakken de hoogte van bepaalde mensen in authority en die beginnen om te bekijken. En door dat, en ik zie hulp komen in voor een oude medewerker voor jullie kreefman, dat je hebt ook. Deze man is echt in de ziekenhuis beëindigd voor stress door wat is gebeurd in je bedrijf. En deze man gaat ook vertellen dat ja, precies wat hij heeft gedaan bij die vrouw is precies wat ze heeft gedaan bij mij. Oké, dus dat komt op. Nou. Kreef, je moet leren om los te laten, oké? Daarom ben je geboren onder de teken van kreef. Jullie kreef houden vast aan dingen. Waarom in Gods naam? Als je geen kinderen hebt, want deze man heeft geen kinderen, dus hij weet niet wat het is om een kind te krijgen of een kind te hebben. Maar waarom in de Gods naam haat je iemand zo dat je gaat ook de kind data en informatie verkopen? Het is te ver gegaan. Namaste.